Ik hoor van mensen in de markt dat wij ons onderscheiden op de manier waarop wij innoveren. Wij doen dat door in verbinding te zijn met de markt en met onze eigen mensen. We zetten veel studenten in trajecten over het effect wat wij hebben op bijvoorbeeld gezondheid binnen gebouwen. Maar ook over nieuwe concepten gebruiken wij jonge denkers. En dat is hartstikke leuk om te doen. En die helpen ons ook echt, die inspireren ons ook echt. En daarnaast zijn we ook in verbinding met al die mensen die bij ons werken. Die natuurlijk heel de dag bezig zijn met het schoonhouden van panden. Ja, daar zitten zoveel goede ideeën bij en zoveel verrassende ideeën. Dat is echt gaaf om die op te halen. Dat hebben we vorig jaar gedaan met een schoonmaakwedstrijd. Daar zijn 8 ideeën ook uit gerealiseerd. En dat gaan we dit jaar gewoon herhalen. En verder hebben we een klankbordgroep innovatie. Mensen die zelf hun hand hebben opgestoken. Ik heb gevoel voor vernieuwing. Ik heb daar heel veel passie voor. Die zetten wij ook in. We gebruiken ook hun ideeën en denkkracht. En daarnaast zijn wij bezig met bijvoorbeeld een hackathon of met klanten. Waarbij we weer met outsiders echt goed gaan nadenken over wat doen we nu? Wat zijn nu de behoeftes van pandgebruikers en welke ontwikkelingen zijn er in de wereld? En dan kunnen we die veel beter gaan gebruiken en bovenhalen voor een toekomstige CSU. Echt om het niveau van onze dienstverlening in de branche te verhogen en blijvend te verhogen. En dat is een hele gave uitdaging.